We zijn onderweg naar Schijndel om onze nieuwe vouwfietsen op te halen. Ik wist niet eens dat ik dat ding had. Er zit meer in dan je denkt. Ja. Maar we zijn nog geen 20 kilometer onderweg. Al onze auto, die geeft er de brui aan. Twee weken later doen we een volgende poging en nu gaat het wel goed. De vouwfietsen die staan netjes klaar. Guido die helpt ons met inpakken. Heel compact in onze kleine auto met alleen maar de achterbank omlaag passen die twee fietsen er perfect in. Nu alleen nog even afrekenen. Elektronisch natuurlijk. In november doen we een proefrit. Even voor de aanhalen. Ik heb grijs en jij hebt zwart. Oké. Wat verschilt deze fiets met de leenfiets? Hij is in ieder geval nieuwer. En qua opvouwen gaat het wat makkelijker, wat compacter. Er zitten magneetjes aan zodat hij netjes tegen elkaar aan blijft, de voorkant en de achterkant. Er zit een zwaardere accu op. Ik kom niet meer zonder te staan na 40 kilometer. Hij moet dus beter gaan. Die andere die had 5 stapjes geloof ik. Deze heeft een 9. Met de 9 stappen kun je ondersteuning kiezen. En een walk assist die goed werkt. Walk assist? Ja, zeker. Dat Ja. klopt. Dat zit er ook in. Maar dat staat ook wel in die oude. Alleen die konden we niet vinden. Ik had voor mijn verjaardag van onze kinderen nog een ander cadeautje gekregen. Een zogenaamde gimbal. Een slim statief. Maar ja, hoe werkt dat? Volgende keer toch eerst de gebruiksaanwijzing lezen, Temming. Zelfs deze honden en hun baasje lachen zich kapot. Sonst hätte ich wirklich keinen Akzent. Das hört man immer. Überhaupt. Waar ga je heen, Tom? Naar Peking. Ik ben net iets te laat, denk ik. Ik ben aan het voorbereiden voor de vakantie. Aha. Dat ik weer een beetje energiek ben. Tony doet het binnen, ik probeer het buiten. Voor het eerst sinds een half jaar, hè? En hier komt. Succes, schat. Doei. Dit is een zogenaamde gimbal, zo heet dat ding. Het is van het merk DJI, dat is een Chinese bedrijf, die maken ook die drones. Van allerlei types. We hebben ook allerlei types van dit soort statieven. Die houdt de camera, de mobiele telefoon in ons geval, behoorlijk stabiel, maar hij kan nog heel veel andere dingen. Ik zal je even wat laten zien. Ik vertel hem dat hij mij moet volgen. Ik raak hem helemaal niet aan en ik doe dus dit. Zo, hij heeft mij en nou trekt hij mij, zo heet het dan hè, in het Engels trekken. Dus als ik hier, wacht even, ik heb hem afgezet. Zo. Dan volgt hij mij, dus ik kan hem aan alle kanten, kan ik hem zo tegen praten en het is net een cameraman. De cameraploeg is eigenlijk helemaal niet meer nodig, Tom, want zij volgen mij, hij volgt mij, zie je dat? Hij volgt mij. Als ik naar beneden ga, dan gaat hij ook naar beneden. En ik kan hem zo van alles kan ik hem vertellen. Dit doet hij dan op het statief. Wat mooi is, en andersom doet hij dat ook. Als ik het vasthoud en ik ben jou aan het filmen en je loopt weg, dan hoef ik hem alleen maar vast te houden en hij volgt jou. Op een hele mooie manier. Dit is een Gimbal Osmo 3 van DJI. Maar tegenwoordig heb je al versie nummer 5. En, het is een heel slim ding. Nou ben je in beeld.
Zo, Nou, leuk hè? volgt hij mij nou ook? Nou is die gestopt. Oké. En nou een proefje in de praktijk. Het is 6 maart en we halen onze camper uit de stalling. We stallen onze camper net als vroeger onze caravan al jaren bij Tony en Mariette. En Tony had de camper al mooi buiten gezet. En het is een hartstikke leuk weerzien. We moeten nog een paar dingen doen, maar het duurt niet lang en dan gaan we weer op reis. Wil je niks missen? Abonneer je dan op ons kanaal.